Mooi. As we speak. Ik ben bezig met een hike en ik zal vanavond ergens de nacht doorbrengen. Echter, deze keer geen tent, slaapzak of een matje mee. Nee, alles wat ik bij me heb, dat draag ik in mijn jas en broekzakken. Nou, ik draag mijn Helicon smokjas. Een smokjas heeft ruime zakken en vakjes waar een heleboel spulletjes in passen. Het zal je trouwens verbazen hoeveel erin past als je alles een beetje fatsoenlijk opbergt. Nou, de jas die ik nu aan heb lijkt wel een klein beetje wat weg te hebben van de smokjas die Britse parachutisten tijdens de Tweede Wereldoorlog droegen. Nou, de smokjas is van origine een militair concept. Ze werden ontworpen als grote overjassen met ruime zakken, zodat je essentiële spullen direct op je lichaam kan dragen. Nou, het militair concept achter de smokjas is: je leeft uit je rugzak, je vecht vanuit je cheststrik, vanuit je opsvest en je overleeft met alles wat in je zakken zit van je smokjas. Dat mocht je zonder tas geraken, door wat voor reden dan ook, dat je jezelf kan redden totdat je weer terug bent bij eigen troepen en waarschijnlijk herbevoorraad kan worden om het gevecht weer voor te zetten. Nou, voor mij is de smokjas puur vanuit een praktisch oogpunt. Hij heeft ruime zakken, er past gewoon veel in, je kan van alles in stoppen en hij zit fijn, hij draagt fijn. Het is gewoon over het algemeen gewoon een hele mooie bosjeslopenjas. Fred, waarom neem je niet gewoon een daypack mee of een kleine rugzak? Dat is toch veel praktischer? Nou, klopt, want normaliter zou ik dat ook doen. Alleen in deze video wil ik graag het smokprincipe toepassen in de praktijk. Dus door middel van de smokjas verblijven in de natuur. Uiteraard ook de nacht doorbrengen. En om daarbij natuurlijk ook een flink stuk te hiken. Fred, volgende vraag. Heb je al deze spulletjes normaal ook in je jaszakken als je het bos in gaat? Nee, dat heb ik normaal niet. Ik heb de jas puur bepakt om uitvoering te geven aan de plannen die ik heb gemaakt voor deze video. Voor de komende 24 uur. Het idee hierachter is wel dat ik mijn eigen broek op kan houden en geheel zelfstandig mezelf vrij comfortabel kan redden voor in ieder geval de duur van 72 uur. Nou, voor nu volgt een kort overzichtje van alles wat ik in de jas heb zitten. En ik zal uiteraard ook de spullen daadwerkelijk gaan gebruiken tijdens deze video, zodat je een goed beeld kunt krijgen van alle spullen die ik bij me draag. Layers. Ik heb een dun windstoppertje om mijn middel heen gebonden. Nou, dat is puur een windstoppertje. Dat ding gaat me niet warm houden, maar het is wel een extra layer. Voor de rest heb ik een t-shirt aan met daarover een longsleeve. En daarover gewoon mijn smokjas. Als toevoeging achter de schermen draag ik een cameratas met camerameuk erin. Powerbankje, drone. Wat ik mee zul om er hopelijk weer een mooie video van te maken. Nou, uiteraard ben ik niet van plan om dit allemaal in mijn jas te gaan dragen. En nee, dit tasje zit niet vol met Snickers, Mats Frats en extra warme kleding. Anders zou ik het mezelf wel heel soepel maken. Oké, op dit moment ben ik bezig met mijn geplande route en so far so good. Maar het kan natuurlijk zo voorkomen dat je grote afstanden moet afleggen te voet. Het zij voor je re-entry naar geciviliseerd gebied of wellicht moet je naar een evacuatiepunt kilometers verderop lopen om vervolgens daar geëvacueerd te worden uit het gebied, voor welke reden dan ook. Nou, belangrijk is het dan dat je
die zaken in je jas hebt gedrukt die belangrijk zijn voor een verplaatsing. Denk aan navigatiemiddelen, maar ook aan zaken waarmee je jezelf in zetbaar kan houden. Voor het afleggen van grote afstanden te voet, denk aan een stukje voetverzorging, blarenpleisters plus blarenprikkers en schone sokken. De rode draad in het geheel is, als je ergens naartoe moet verplaatsen, dat je ook daadwerkelijk weet waar je ongeveer bent en waar je naartoe gaat. Nou, ik heb voor het gemak mijn routeplan ingeladen op mijn smartwatch en als backup heb ik mijn INI-kaart en een kompas. Nou, een noodkaart, een Escape and Invasion map, is speciaal ontworpen kaart die je kunt gebruiken in een noodsituatie om veilig te verplaatsen, ook zonder digitale middelen. Nou, de mijne is gewoon op een lap stof gedrukt, hij is scheurvast, waterbestendig en dit mof je ook overal weg in een van je zakken. Nou, je kunt het ook als een prefilter gebruiken of als een sjaal enzovoort.
Kijk, ik heb 30 kilometer gehiked en uiteindelijk ben ik hier aangekomen op een plek waar ik de nacht ga doorbrengen. Nou, ik ga snel aan de slag, want ik wil voor het donker in ieder geval een onderkomen hebben. En als het even mee zit, dan wil ik ook nog met daglicht op zoek naar wat hout voor vannacht. Zodat ik eventueel nog een vuurtje kan maken. Oké, belangrijk is ook dat je jezelf ergens kunt ophouden indien nodig. Denk hierbij aan een lange break. Rusten nadat je een stuk verplaatst hebt. Om de volgende dag uitgerust weer verder te gaan. Dat is in feite wat ik nu aan het simuleren ben. Denk ook aan slechte weersomstandigheden. Stel, het weer slaat om en je moet ergens schuilen omdat het weer te slecht is om verder te trekken. Ja, dan is zo'n onderkomen als dit zijn gewicht waard in goud. Stel het wordt donker, dan is het in sommige terreindelen, gebieden ook niet verstandig om verder te trekken. Je hebt namelijk verhoogd kans op struikelgevaar, gedesoriënteerd raken en hiermee ook natuurlijk verdwalen. Ik had het net al over slechte weersomstandigheden. Is het nat, is het koud, waait het? Heb je onvoldoende gegeten, gedronken en ben je vermoeid geraakt, dan bestaat er gewoon al een zeer aannemelijke kans op onderkoeling. 3 uur zonder shelter, zonder cover in de elementen en je hebt verhoogde kans op onderkoeling. Dus het is echt iets om rekening mee te houden en zeker in het selecteren van je uitrusting.
Oké, ik heb sinds het ontbijt niet meer gegeten. Als voedsel heb ik deze high energy bars meegenomen. 3 stuks wel te staan. Ja, 3 stuks. Dus dat zou betekenen dat ik elke dag 1 zo'n pakje kan consumeren. Dan 72 uur verder ben voordat ik me druk hoef te maken over voedsel. Bon appétit! Zoals jullie wellicht al hebben gezien, ik had een kleine fire kit bij me. Ja, super handig om vuur te maken in allerlei soorten omstandigheden waar je waarschijnlijk mee te maken gaat krijgen. Ik heb hier wat vuurstarters, wat luciferhoutjes, een klein kaarsje, een aansteker had ik bij me, vijstiel, uiteraard. Het S-bit brandertje hadden jullie al gezien, met een pakje brandstof erin en een pakje reserve brandstof. Oké, het kan zo voorkomen dat je niet altijd en overal een vuur kunt maken. Nou, het zij door de omstandigheden, de situatie waarin je jezelf begeeft, of het zij door de omgeving, dat de omgeving het niet toelaat. Nou, handig is wel dat je dan erover na gaat denken, wat heb ik dan als alternatief voor als ik geen vuur kan maken en hoe voorkom ik onderkoeling, etc. Nou, ik heb daarvoor de Emergency Bivy van Sol meegebracht. Het is de eerste keer dat ik een nachtje ga knoeren in dat ding. Ik ben heel benieuwd wat het gaat doen, wat hij gaat doen. Ja, mijn idee was wel om het vuur aansteken, om dat zo lang mogelijk uit te stellen. En eerst te proberen met de Sol. Ja, dat scheelt weer brandhout sprokkelen, etc. En op dit moment vind ik het ook nog niet nodig om te fikken. Nou, mocht ik nou wel heel erg koud krijgen en ja, gaan afrotten, dan steek ik natuurlijk dat vuur aan. Maar dat zien we TCT wel.
Morgen. Het is inmiddels 6:15. Eerst maar even een bakkie. Voor de rest ga ik het vuur niet meer voeden en laat ik het uitbranden. Het was weer een enerverend nachtje. Ik moet zeggen dat het wel heel verleidelijk is om nog een hapje te nemen van een van deze repen. Maar ik kon het af met één.